Ongetwijfeld zijn er wel wat vragen bij jullie ook naar boven gekomen. Eerste vraag die ik in mijn handen gekregen heb, komt van Vinnie, denk ik. Het gaat over maatschappelijk kwetsbare personen. Het is eigenlijk een professionele vraag, want ik ben straatwerker. Dat is daar juist al genoemd geweest door Samen voor Kruijbeke. Maar ik vroeg me af hoe alle partijen die maatschappelijk kwetsbare personen of gezinnen willen bereiken en hoe ze die personen of gezinnen een menswaardig bestaan willen bezorgen. Omdat we tegenwoordig in een heel voorwaardelijke maatschappij leven en ik kan uit ervaring spreken dat heel veel mensen die voorwaarden niet kunnen invullen. Dankjewel voor de vraag. Het is inderdaad in dit debat niet aan bod gekomen. En ik vind het ook een tekortkoming. Het is zo dat wij in Kruijbeke een OCW hebben die zijn werk doet zoals het hoort. En wij hebben in Kruijbeke een aantal mensen die het maatschappelijk moeilijk hebben. Nu, de middelen die naar OCW gaan om mensen die het moeilijk hebben te helpen, zijn vandaag ook beperkt. En vandaar dat er in Kruijbeke heel veel vrijwilligers zijn die samen met de professionelen van het OCMW een aantal zaken aanpakken. Nu, wij hebben in Kruijbeke een organisatie van vrijwilligers die specifiek werken voor mensen die het moeilijk hebben. Dat is namelijk de Vereniging Welzijnsschakels. En die werken heel nauw samen met het OCMW om samen de zaken aan te pakken. De mensen van het OCMW hebben de tijd voor de papierenwinkel te doen, maar die hebben vaak niet de tijd om met mensen te praten en om mensen echt persoonlijk te begeleiden. En daar is er een echte wisselwerking, we durven echt zeggen een goede wisselwerking, tussen de professionelen en de vrijwilligers. Dat is een terechte vraag, we kunnen daar een heel programma aan voorleggen. Maar de reden waarom dat wij het financieel belang zo belangrijk vinden, is juist dat. Want mensen die geld hebben geen sterke gemeente of sterke staat nodig. Die kunnen met hun geld wel hun eigen zaken organiseren. We hebben juist een sterke gemeente, een financieel sterke gemeente nodig om juist die problemen aan te kunnen pakken. En volgende week gaat Tina daar een heel persmoment van organiseren en zal een aantal zaken toelichten. Maar op zich is het een zeer terechte vraag en het is een beetje schaamelijk dat we vandaag te weinig aan sociale aandacht hebben besteed. Ik ga door naar het Kruijbeke Belang. Geen commentaar. Schaafd houden in de zaal, alstublieft, dank u wel. Gaan we de mening nog de micro even doorgeven? Ik kan me aansluiten bij de zienswijze van de Sabatier als Jos uiteindelijk. Het probleem zal zijn hoe bereiken uiteindelijk deze mensen die in nood zitten en hoe kunnen zij een drempelvrees overwinnen om uiteindelijk de nodige steun te gaan aanvragen. Ik denk dat er wel netwerken zijn in de gemeente om dat op een positieve manier te benaderen. En als het groezemoes wat gezakt is, geef ik de micro ook aan Antoine de Nert. Wel, lieve mensen, die mij kent en die op het gemeentehuis komt, die weet dat ik op het gemeentehuis geen bureau niet meer heb. Ik zit iedere dag in de cafetaria, gewoon achter de tafel. En de mensen die dat zien, die er soms aan tafel komen zitten bij mij, dat zijn heel veel van die mensen. En die worden nooit niet weggestuurd, in tegendeel. Die worden altijd geholpen, soms tot ergernis van OCMW's. En meestal ook van het OCMW van Temsen dan niet. Want de mensen vanuit Steendorp Temsen, die komen zelfs naar Kruijbeke om daar onderdak te krijgen en om steun te krijgen. Dus ik heb me daar helemaal voorzittend de verwijten en tegendeel, wij staan daar heel laagdrempelig. Dan ga ik over naar de volgende vraag van Lotte VH, denk ik, over het mobiliteitsbeleid. Is Lotte hier nog aanwezig? Lotte daar achteraan, ja. Ja, ik had eigenlijk van meneer Nacht willen weten in welke mate dat de eentjes in onze straten allemaal bijdragen tot een constructieve mobiliteitsvisie. Ik zie hier geen bereidheid. De eentjes, meneer Nacht.
vind dat leuk, die eentjes. Ik was juist met ons, en onze groep van arbeiders in de ganse Meerstraat en in Bemonde, onder een project voor tegen overstromingslast bezig. En er kwam daar op die moment een aantal eentjes naar ons toegewandeld. En dezelfde tijd kwam daar een auto aangevlogen en die vertraagde enorm en die bleef staan om de eentjes te laten oversteken. Toen heb ik gezegd, Danny, we gaan direct eentjes kopen en we gaan aan de scholen eentjes plaatsen. Lieve God, als je nu al wat gaan zeggen van, dat zijn een paar euro's dat die eentjes gekost hebben en heel veel hebben daar wel positief op gereageerd. En natuurlijk weet ik dat men zegt, dat is show en regulier. Er mag wat show zijn ook, hè. Je moet daar niet heel veel problemen voor doen. Dat kleurt de dag voor een stuk eigenlijk. Dat je het allemaal graag zo secklen. Dat je dan liever een verborgen camera staan hebt die een flits. Of een oude politieman die zegt, laat u nu maar. Maar dan zeg ik wil het niet op een zachte manier. En zeg, kijk, eentjes zijn kwetsbaar. Mensen, kinderen zijn ook kwetsbaar. Denk dat hier op. Maar je daar tegen hebt, kunnen we het niet doen. Ik heb ook nog een vraag van Formant Jury, die ook gaat over mobiliteit, dacht ik. Ik had een vraag over de verkeerssluiting in Kruijbeek. U had straks gezegd dat u liever niet had dat daar borden staan met zoveel fietsers dood en zoveel voetgangers overreden en dergelijke. Ik had er graag geweten of u ooit al eens met de fiets door die fietssluizen gereden had. 'S Morgens wanneer het verkeer naar het werk rijdt en 's avonds wanneer het verkeer naar huis rijdt. Want dat is naar mijn mening heel gevaarlijk. De fietsers moeten daar eigenlijk op drie, laten we zeggen op drie richtingen, moeten die eigenlijk het voetpad oprijden. Of anders moeten ze gewoon stoppen. Dan gaat volgens mij de redenering van de fietser moet eigenlijk de auto afremmen, volledig de mist in. Jury, dat is een goede kijkertje. En kunt jij je voet, dat is de vraag gesteld, Jury, kunt jij je voorstellen, moest die sluis daar niet zijn? Dan moet die fietsen daar ook rijden en dan moet je daar twee vrachtwagens bij elkaar kruisen. Dan zet je sowieso de benut. We hebben nu al gedaan, je hebt er maar één vrachtwagen tegelijk aan doorrijden. Dan is daar een fietspad en een voetpad. En dan vragen de mensen, waarom is er geen drempel? Waarom is er geen drempel tussen het fietspad en het voetpad bijvoorbeeld? Dat is heel bewust gekozen. Dat is maar die fietsen, of ze kunnen vluchten dus nooit naar het voetpad. Ik heb liever confrontatie van een fietser met een voetganger dan een vrachtwagen met een fietser. Dus het gewone probleem is opschuiven. Maar de ruimte is er niet eenmaal maar dat hij maar zo groot is. Altijd te gaan ontdekken en dan maken we Kruijbeke op de straten die door Kruijbeke rijdt. Nee, wij dachten het verkeer te ontmoedigen door die sluizen en vrachtwagens hier weg te houden. Maar zonder sluit, geef mij een alternatief dan even, ik vraag hoor. Een alternatief is, ik het graag over. Ik heb nog een algemene vraag van een zekere de Maier M. Ik had graag een keer geweten van de partijen nu in de trust het ziekenhuis in Temse gesloten is en vele van onze mensen naar Bornem moeten gebracht worden. Hoe de partijen staan tegenover de actie die er is rond de haalde lijn over de brug. Dat door alle partijen gespeeld wordt. Ja, er is een actie door een aantal mensen en dat is een gerichte actie om het openbaar vervoer dat eigenlijk de Schelde als grens ziet, want er rijden nauwelijks bussen en waarheen de trein over de Schelde, om die grens te doorbreken. En de reden is heel eenvoudig. Een aantal mensen moeten, omwille van gezondheidsreden, naar het ziekenhuis aan de overkant in Klein-Brabant. En daarvoor is een actie door een aantal mensen die vinden dat de lijn beter op elkaar moet afgestemd worden tussen ons en Temse aan de linkerkant. Ik zou niet weten wie dat er daar niet achter zou staan. Dat is een lokaal probleem dat moet opgelost worden door de lijn. Dus als we een goede gemeentebestuur hebben, gaan we samen met de mensen van Temse gaan spreken om dat probleem aan te pakken in Brussel bij de mensen van de lijn. Dit is trouwens ook een van onze steerpunten. Als u ons in het fiets volgende woensdag gaat lezen, zullen we dat ook terug vinden. Maar wij willen er niet alleen maar het ziekenhuis aan toevoegen. Er is ook een heel groot industriepark in die omgeving, waar mensen zowel van het Waasland gaan werken. En ook die zouden van zo'n busverbinding kunnen gebruik maken. Die vragen hebben ons ook gesteld om uiteindelijk dat project te steunen.
steun toegezegd aan dat project. Dat zijn we. Daar zijn we dus al jaren mee bezig met de lijn te praten over meer verbinding te krijgen naar Beveren, naar Temse, naar Bornem. Dat zijn ook nog deurende stappen, daar zijn we al jaren mee bezig. En het probleem is bij de lijn dat daar dus het provinciegrens is, het zijn gemeentegrenzen, de Schelden is daar, maar wat het daar aparte directies zijn. Directie dus Oost-Vlaanderen en directie dus Antwerpen en Brabant-Rijkenweer. En dat moet dan gelijk worden, maar dat kunnen we niet als gemeente oplossen. Dat is een probleem voor Vlaams gezien. We staan er heel erg achter. Dat is duidelijk.